Door een systeemstoring rijden er geen treinen rond Groningen en rijden er geen treinen rond Leeuwarden. De extra reistijd kan oplopen tot 120 minuten. Heb je een idee hoe het komt? Nee, ik heb geen idee hoe het komt. Ik heb alleen nog gehoord dat er een grote storing is in Leeuwarden en Grens met het systeem. Betekent dat een groot probleem voor jou? Nou, ik moet er omheen nou. Ik moet hier en dan naar Gelderland om even naar je auto te kopen. Wat zei je? Ik moet naar Gelderland om een auto te kopen, dus ik moet er nou omheen. Ik zal even bezieken of ik dan nog een bus naar Heerenveen of zo kan nemen. Dat is dan verder van daar maar de trein is. Ik had afgesproken met een groepje van school om wat huiswerk te gaan doen in Groningen. Maar ja, dus nu komt de trein niet. Dus gaat het niet door. Gaan we kijken of we het online kunnen doen. Maar had liever in persoon gewild. Herhaling, de RE1 naar Groningen van 13:56 rijdt niet. Er rijden stop- en snelbussen. Ik noem me van de garage nog in telefoon te staan, dus daar kan ik gewoon bij. Heb je al even contact zocht? Ja, en ze zullen daar een mandje van me achterhouden. Voor wanneer of ik kom, maar ik heb nog geen idee van hoe laat of ik daar kan komen. Ik kom binnen op het station en heb je nummer op dus. Dat ik maar één WhatsApp net werken, helaas. Waar moest de reis heen? En Leeuwarden, naar de dikke Vandaal, een stuk in de keuken. Dat doen een beetje afhalen en zo, dat verkeer wat sneller, het glühwein, dat is goed wat. Is dit nog balen? Ja, een beetje wel, maar ik hoop dat er nog een bus heen gaat van mijn ouders toe, dat zullen ze even zien, nog een beetje op tijd komen kan. Dat is voor jou een hele vervelende situatie. Ja, het had me nou al 2 uur vertraging op Ron. En die auto? Ja, dat wordt een mooie auto, dus ik geef hem gewoon een keertje. Die is haast net van die Noors verkocht als het te laat onkomst. Nee, ik haal een onbesteding die in, dus die wordt van mij achterhouden.